hoy no está bien junto para nos así un que otro de conmemoración. De herdenking is bedoeld voor 15 stakende Shell-arbeiders die op 20 april 1942 gedood werden door Nederlandse autoriteiten. Ze werden anoniem begraven op het Kerkhof van Schande, een ongewijd veld waar heidenen, prostituees en ongedoopte kinderen lagen. In 2003 is er een monument voor hen opgericht. Voorafgaand aan de kranslegging bood Stichting Eerherstel Oorlogsslachtoffers Curaçao een petitie aan de Curaçaose regering. Gevraagd werd om 20 april tot een nationale herdenkingsdag uit te roepen. De petitie aquilo nos tumele e nos lotrari bagele sobre um hecho asnegi de nossa história, que coisa que não tem mais de repetir nunca mais. E me quer que nós todos sabemos a história não vai cambiar. E me quer que nós continuar na escola, mestre porranha tipo de história na que também, começando a ensinança de mais alto, vai a bom. Als vertegenwoordiger van de Chinese gemeenschap legde Michael Lee als eerste een krans bij het monument voor de slachtoffers. De 15 Chinese Shell-medewerkers zijn de enige oorlogsslachtoffers die Curaçao in de Tweede Wereldoorlog te betreuren had.